Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Gisteravond werd bekend dat de Raad van Ministers een besluit hebben genomen om per direct een algehele verplichtingsstop in te voeren. Dat betekent dat de regering geen nieuwe financiële verplichtingen kan aangaan. Deze stop is ingevoerd op verzoek van minister van Financiën Kenneth Gijsberta. Hij heeft tevens een commissie geïnstalleerd dat de begrotingen van 2019 tot 2021 moet analyseren en evalueren. De commissie moet voor eind februari een rapport hierover inleveren. De stop duurt in ieder geval tot 1 maart. Gijsberta zal binnenkort de ministeries op de hoogte brengen aan welke procedures ze zich de komende tijd moeten houden in verband met de verplichtingenstop. Curaçao erkent de machtsovername van Juan Guaidó Marquez in Venezuela niet. De voorzitter van het parlement riep zichzelf woensdag uit tot interim-president van Venezuela. Curaçao zegt in navolging van de Europese Unie het democratisch gekozen parlement van Venezuela te steunen, net als zijn voorzitter, maar dus niet als interim-president. Overigens erkent Curaçao ook Nicolás Maduro niet als president van Venezuela. Om die reden is Curaçao niet naar de inauguratie gegaan. Ruggenaat zei te hopen dat de Venezolaanse autoriteiten de wetten, vrijheid en veiligheid kan garanderen van het volk, maar ook van het democratisch gekozen parlement. Verder houden we de relatie zoals die is zoveel mogelijk intact, want het is belangrijk voor Curaçao en voor veel Venezolanen op Curaçao. Volgens de directie van ABC Busbedrijf is de financiële situatie van het bedrijf zeer ernstig. De overheid zou zonder waarschuwing de subsidie voor 2019 hebben gekort. Als gevolg daarvan is er niet voldoende geld om de salarissen van het personeel voor de maand januari te betalen en moeten worden geleend. Secundaire arbeidsvoorwaarden die voor de maand januari zouden moeten worden betaald zijn uitgesteld tot maart. Volgens de vakbond kan de overheid niet aan de ene kant eisen dat de buskaartjes laag blijven en tegelijkertijd korten op de subsidie. Gisteren reden voor een kleine periode gedurende de dag de bussen niet, omdat de chauffeurs samen met de vakbond om tafel is gegaan om de situatie te bespreken. De literprijs van benzine gaat volgende week dinsdag met 10 cent naar beneden. De prijs van diesel gaat ongeveer 5 cent naar beneden. Dat betekent dat er voor benzine 1,84 gulden moet worden betaald. Een liter diesel kost volgende week 1,39 gulden. Als gevolg van de lagere inkoop van de brandstof gaan ook de kosten voor water en elektriciteit omlaag. De ministers van Nederland, Curaçao, Aruba en Sint Maarten hebben gisteren aan het eind van het justitieel vierlandenoverleg enkele akkoorden getekend. Een van de belangrijkste akkoorden is dat de rechercheafdelingen van de 4 landen van het Koninkrijk intensiever gaan samenwerken om mensenhandel en mensensmokkel tegen te gaan. Ook wordt de marechaussee flexibeler ingezet. De ministers tonen zich tevreden over het resultaat. Gisteren werd een muurschildering gepresenteerd in Plaza Nobo. Op de schildering is Alice Juliana te zien, de Curaçaose dichter die in 2013 is overleden. Het werk is gemaakt door Carrick Marchena. Het is een bijna levensecht portret. Naast het portret staat de tekst Assinabo por apreciar diferencia postima gente. Wat zoveel betekent als je de verschillen kunt waarderen, hou je van mensen. De Amerikaanse minister van Buitenlandse Zaken heeft Amerikaanse burgers opgeroepen uit Venezuela te vertrekken. De situatie in Venezuela is gespannen sinds oppositieleider Juan Guaidó zich woensdag uitriep tot de nieuwe president. De Verenigde Staten heeft direct de kans van de oppositie gekozen en daarom heeft de zittende president Nicolás Maduro alle diplomatieke betrekkingen met Washington verbroken. Hij heeft het Amerikaanse ambassadepersoneel 3 dagen de tijd gegeven om het land te verlaten. Washington wil de belangrijkste diplomaten voorlopig in Caracas houden, maar heeft andere niet dringende medewerkers laten weten nu te kunnen vertrekken uit Venezuela, nu er nog commerciële vluchten zijn. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.